wachten. Oké, kom maar eentje naar mij toe alsjeblieft. Even eerst hier, voordat zij het allemaal horen. Eerst ga ik vragen of ze normaal op goal willen schieten. En dan vraag ik ze of ze gewoon willen mikken in de linkerhoek, in dit geval, dus de stikkant. En dan wil ik alleen dat jullie kijken hoe zij de bal rollen op het moment dat ze naar de goal schieten. Ja? Oké? Voordat we gaan beginnen, jongens, kunnen vier jongens, jij hebt een beetje een grote mond hebt. Kan jij net, kunnen jullie net even voor mij gewoon even in de linkerhoek schieten op goal? Om zijn beurt, niet bang, die mensen die doen niks. Ik kan gewoon schieten op goal. Ja, gewoon in de cirkel, gewoon op snelheid. Nee, je begint terug. Ja? En dan gaan we schieten in de linkerhoek. Ja, gewoon lekker snelheid, ja. Oké, volg. Gewoon niet te snel, je hebt alle tijd. Ja. Mag rustiger hoor. Ja. Ja, volgende. Oké, nu wat rustiger. Dus mag je vanaf hier starten. Ja, ze dus loopt gewoon rustig heen en je schiet in de linkerhoek. Nog één keer. Ja, volgende. Ja. Oké. Hoeveel staat er in de linkerhoek? Geteld? Nul, toch? Er waren een paar jongens, met name toen ik vroeg wat rustiger, en ze vanuit deze positie gingen. Vroeg ik, sla ze op in de linkerhoek. Gingen ze hierheen, brengen ze de bal daarheen. En vervolgens gaan ze met de polsen gaan ze corrigeren. Ja? Waardoor je af en toe een keer een schot in de linkerhoek krijgt. Maar geen continuïteit. Wat we willen zien, wat jullie ook straks gaan doen en waarom die koker er is. Is dat we ervoor zorgen. Het is eigenlijk een beetje een soort golf. Niet letterlijk, de techniek is niet hetzelfde. Maar als ik rechtdoor wil slaan. Dan zorg ik ervoor dat mijn lichaam ten opzichte van de bal goed staat. En dan dat ik alleen rechtdoor hoef te slaan. Die kant op. Dus als ik naar links wil, heel simpel uitgelegd. Ga ik niet met mijn polsen slaan, maar ga ik zo slaan. Ja, weer rechtdoor. Dus als ik dan zorg, op het moment dat ik het toepas bij het hockey. En ik zeg, sla in de linkerhoek. En ik doe dit. En ik ga vervolgens zo slaan. Eigenlijk best wel raar. Ja, het kan wel. Zeker wel. Maar we kunnen ook voor zorgen, op het moment dat je richting de keeper wil slaan, rol je hem naar de keeper toe, dan gaat hij ook naar de keeper toe. Ja, omdat ik alleen maar rechtdoor sla voor mezelf. Het ziet er heel simpel uit, maar zo werkt het wel. Dus op het moment dat ik naar de rechterhoek wil slaan, ja, ga ik weer zo dat ik rechtdoor sla en dat ik de bal recht naar de rechterhoek oplijn. Dus ik recht naar de rechterhoek, rechtdoor, dan gaat hij ook naar de rechterkant. Ja? Even simpel uit te leggen, gaan ze even, jongens, gaan even inspelen. Gaan vanuit de koker op de goal slaan. En het enige wat ik wil is dat jullie op de goal slaan. Net heb ik geteld, van de 15 schoten ging er bijna 6, 7 naast. Is niet nodig, we gaan tussen de palen slaan. Ja? Dus gaan we maar oefenen. Dus je speelt een bal in en je gaat door de koker heen. En je slaat tussen de palen. Gaat wel iets meer op goal, toch? Of? Ja, maar kom maar dichterbij hoor. Dan, Je hebt nog niks gescoord, hè, bij de dame? Ja, ja. En jij? Ja. Ja, ja. Oké, allemaal nog één bal. Nou, het gaat net goed. Oké, laatste bal en dan kunnen jullie de ballen verzamelen. Oh, kijk uit Lars. Oké, jullie kunnen de ballen verzamelen. Oké, wat viel erop? Was misschien een beetje wazig binnen, maar snappen jullie wat ik bedoel met oplijnen? We noemen het oplijnen. Heel simpel. Tuurlijk kan het nog steeds gebeuren op het moment dat ik hem oplijn. Die kant op.
En ik hou mijn blad van mijn stick hou ik niet goed, maar ik hou hem zo. Dan gaat hij nog steeds niet die kant op. Dat heb ik niet in de hand, die jongens. Maar we kunnen wel een bepaalde continuïteit creëren. Dat ze in ieder geval richting de goal slaan. Niet 1 keer van de 10 keer, nee, 9 of 8 van de 10 keer. Heel simpel, naar de goal toe oplijnen en rechtdoor slaan. Je zag net al een kleine verbetering bij deze groep. Aan het begin vroeg ik ze of de goal wilde slaan richting de linkerhoek. Nou, dat kregen ze niet eens voor elkaar. De helft ging ook nog naast. Nu zie je dat 80% op de goal gaat, tussen de palen. Vrij simpele techniek, vrij simpele gedachte ook. Maar dit is wel eigenlijk wat wij meegeven, waardoor je ervoor kan zorgen dat degene die je training geeft, dat die wel gewoon normaal op de goal kunnen slaan. Zijn er vragen over? Graag, hè? Ik hoor het graag. Als je vindt dat het geen waarheid is, is ook prima. Nou, ik ga me wel af en vaak rechtdoor gewoon op de goal afkomen en rechtdoor kunnen opleiden, omdat er mensen voor staan. Je zult altijd de richting in moeten gaan. Dus dan zul je hem ook anders moeten opleiden. Klopt, maar het is niet alleen binnen de cirkel, het is ook op het middenveld. Het is ook als je rechtsachter staat. Het is ook als je links midden staat. Het is over het hele veld. Het gaat om de slagtechniek zelf. Tuurlijk zijn er mensen in de weg. Natuurlijk heb je met 11 tegenstanders te maken die het leven zuur proberen te maken in de wedstrijd. Alleen de basistechniek om überhaupt normaal een bal op goal te slaan. Wat je net zag bij de jongens, dat ze de helft niet eens op goal kregen. Daar ging het om. En of er iemand in de weg staat, tuurlijk staat iemand in de weg. En dan, dat komen we direct bij. Dat zijn bepaalde ruimtes die je moet kiezen en techniekkeuzes die je maakt. Maar het gaat puur even om de techniek. Oké. Makkelijker om het nog uit te leggen is met de backhand. Gaan die ook zo doen? Jullie kunnen wel de backhand, hè boys? Ja, tuurlijk. Oké, mooi. Kom maar alsjeblieft allemaal op de kopcirkel staan. Dan wat dichterbij. We hebben het over balposities gehad. Met de backhand is het eigenlijk nog makkelijker uit te leggen. Op het moment dat je lichaam, de positie van je lichaam niet goed staat ten opzichte van de bal, is het moeilijk om een normaal schot te leveren op goal. Wat wil altijd zeggen, als ik jouw stick even mag. Wat we ongeveer zeggen, is als ik zo zou staan, dat je een hoek van 90 graden maakt ongeveer. Dit. Klein beetje theorie. Dus dat betekent, als ik hier ga staan, waar gaat de bal dan heen? Ja, maar dus waar gaat hij dan ongeveer heen? Gaat hij dan die kant meer op? Of gaat hij die kant op? Gaat hij dan meer naar de korte hoek? Dus als ik dit doe, dan gaat hij naar de korte hoek. Ja, maar je zegt toch korte hoek? Oké, maar als ik dus nu zo ga staan, gaat hij naar de lange. Dus als ik hier helemaal ga staan, waar gaat hij dan naartoe? Dan zou hij ongeveer net over dat halve hekje heen gaan, toch? Oké. Ik zou je even uitleggen het verschil tussen dit en dit is ongeveer daar 2 meter, 1,5 meter. Dus om meer continuïteit te creëren, dat je rechtdoor slaat, zou je ongeveer nu, nou, stel ik zou slaan rechtdoor alleen maar. Dan zou het betekenen dat hij precies in de lange hoek komt daar. Dus kan ik achter elkaar, kan ik dus zo blijven slaan. Dat is helemaal niet. Ja? Ja, oké. Maar om even aan te geven, dat is een bepaalde continuïteit die ik mezelf heb aangeleerd. Dat de positie van mijn lichaam ten opzichte van de bal altijd ongeveer die 90 graden hoek is. Tuurlijk kun je met schijn slaan voordat die vragen komen en kan je pols op het eind klappen. Maar het gaat om die continuïteit. Dus ja, nu weet de keeper het, dus ga ik hier staan. Waar gaat hij dan heen? Of weet je nu niet meer? Hè? Ja, toch? In de theorie wel, toch? Ja, kan ik. Ja? Dus de balpositie ten opzichte van je lichaam is in dit geval heel erg belangrijk. Ja, dan gaan we weer naar achter. Dan gaan de jongens laten zien hoe het moet zo. Oké, even 1 seconde wachten. Zijn hier vragen over? Weinig vragen, zeg. Niemand die iets wil weten. Ja? Ja? Ik hoor het graag, hoor. Niemand? Oké, dat is mooi. Dan ga ik kijken of die jongens het nu al kunnen toepassen.
Nou, je krijgt hem aangespeeld bij de witte pion. Je buigt af en je slaat met de backhand richting de lange hoek. Als je loopt, zeg maar, je krijgt hem hier ingespeeld. Als je loopt, zeg maar zo, schiet met je backhand. Ja? Zo. Kom maar, kunnen achter elkaar door. Goed zo. Oké, stop maar voor de laatste bal. Mag ik alsjeblieft een bal? Wat zie je nog steeds af en toe gebeuren? Ze hebben bij de eerste paar ballen al. Ze komen hierheen en ze brengen de bal hierheen. Hier ongeveer. En dan willen ze hier nog gaan slaan. Terwijl mijn lichaam staat al hier. Net afgesproken met elkaar. Dat je zorgt dat je bepaalde continuïteit creëert. Ja, die 90 graden hoek. Dus als ik hier zou slaan, betekent dat hij altijd net daar een meter langs de goal gaat. Ja, klinkt heel makkelijk. Maar wat je vaak ziet, dus komen ze binnen in een cirkel. En hier, en dan leggen ze toch hier neer. En dan gaan ze toch nog proberen een backhand op goal te slaan. Terwijl dat voorbereidende werk is zeg maar het halve werk van je schot. Dus zorg er nou voor dat als je, ik heb niet gezegd dat je het snel moest. Dat je hem goed neerlegt ten opzichte van je lichaam voor de lange hoek. En dan gaat hij ook richting de lange hoek. Ja? Dus gaan we nu nog een keer proberen. Iets langzamer, iets rustiger. Nou, goed zo. Pionnen staan een tijdje. Kom maar. Je mag ook fop in de korte hoek, hè? Moet je je lichaam ietsje corrigeren. Ja. Juist. Juist. Allemaal nog twee ballen. Juist. Nu gaan we een beetje scoren. Hij doet laatste bal. Ja, dan kunnen de jongens even de ballen verzamelen. Weer op die plek. Oké. Kan ik het nog duidelijker maken, zeg maar, wat de gedachte die, hoe wij dat ervaren? Tuurlijk. Een aantal keer zie je dat bijvoorbeeld jongens net niet helemaal laag zitten. Ja. Wat is een oefening of iets anders wat je daarbij kan doen? Want ik heb daar met mijn team loop ik daar wel tegenaan. Ja. Dat veel mensen in de loop niet laag zitten. Ja. Nou kijk, in eerste instantie op het moment dat je backhand uit de loop gaat doen, is het sowieso handiger om je been te verwisselen met je schot. Dus op het moment dat ik op snelheid een backhand wil gaan doen en ik ga met mijn rechterbeen schieten, dan kom ik vaak in de knoop. Dus dan hoor je vaak, ja, waarom schieten mensen met een linkerbeen voor? Dat is vaak, als je op het moment dat je op snelheid bent, kan je eigenlijk alleen met je linkerbeen voorschieten. Besef wel, elke keer als je een backhand schiet, moet je stick in deze positie zijn. Dus als ik rechtop blijf staan, of hoog blijf staan, ja, ik ben al niet de lenigste. Maar om even aan te geven waar ik heen moet, ik moet laag zitten. Mijn knie moet bijna op de grond zitten, wil ik een normale backhand kunnen geven. Anders krijg je dit soort schoten, dan blijven ze redelijk rechtop. Dan gaat hij of hier in de haak zo, of de stick is te schuin. Dan krijg je dus dit, zeg maar. Nou, raak hem nog goed, maar dan dat, zeg maar. Dat zie je heel veel. Het heeft gewoon mee te maken met ze niet laag genoeg zitten. Dus maak ze ervan bewust dat je stick helemaal hier moet zijn. Wil je je stick kunnen pakken? Ja, dat kan niet. Zo. Erik kan dat misschien. Maar dat gaat bijna niet. Dus ja, er zijn tigtallen oefeningen om te bedenken. Maar het is belangrijk dat je ze bewust van maakt.
waarom ze dat moeten doen. Iemand nog? Duidelijk of niet? De rioolbuis gehoord. Sorry? De rioolbuis gehoord. De rioolbuis? Ja, je geeft aan het kind aan, want die rioolbuis is zo hoog, dan moet je door. Ja. Dan zie je de meesten die hebben dan die verbeelding, die gaan er toch met de hoofd zo. Ja. Het zou... zou een manier kunnen zijn, ja. Gewoon, moet je dus, bewust maken vooral van... kleine kinderen die vinden dat als je het vertelt, dat is water, nou dan ook, dan blijven ze weg. Ja. Dus die hebben die verbeelding. Dus ja. Ja. Oké. Okay. Oké, okay. Ik kom over 1 minuut bij jullie terug. Jongens, als je iets hier naartoe willen komen, alsjeblieft. Vrij simpel, wat vonden jullie van? Ja, het hielp wel. Het hielp wel een beetje? Ja, ja toch? Mijnmatig. Ja, nou, binnen een paar minuten zou het mooi zijn als het wel iets helpt, toch? Zeker. Wat we nu gaan doen, ook, je ziet daar een vierkant op de kop van de cirkel. Je gaat er met je rug naar de goal toe staan. Krijg je een bal ingespeeld. En het enige wat ik vraag van jullie aan het begin is dat je snel mogelijk een schot op goal levert. Binnen het vierkant. Dus 1 keer aanraken, dat mag niet meer. Ja, mag ook 3 keer aanraken, wat jij wil. Maar zo snel mogelijk. Dus 3 keer raken is minder snel dan 1 keer raken. Dus gaan we gewoon op het moment dat je hebt geschoten, sluit je even netjes aan. Gaan we het allemaal een keer doen. Ja? Alle ballen een beetje hier naartoe brengen. Gaan we door naar de volgende oefening. Nee, dat is het vierkant, daar, recht voor je. Ja. Ik heb ze gevraagd om een schot te leveren op de goal binnen het vierkant. Nou, daar gaan we. Nou, niet slecht. Mirko, 4 minuten, 4 minuten. Oké, allemaal nog 1 bal. Ja, laat schot. Ah, mooi, mogen jullie ballen verzamelen? Oké. Wat viel erop? Mooi ietsje bij me, want anders dan hoor ik het niet. Wat viel erop hier? Bal in beweging brengen. Ja. Waar kan iemand nog herinneren wat ik aan het begin van de. Aanname is allemaal bal in beweging brengen. Klopt. Ja. Aan het begin van de presentatie binnen gaf ik het al aan. Aannames is wederom het halve werk van je schot. En je ziet, het begin van de jongens. Dat ze een bal hier krijgen. Ik zag een paar jongens voordat ze hem krijgen dat ze helemaal zo in gaan draaien. Vervolgens weer terug om daarna te schieten. Ja, dus wat ik wil is dat ik de jongens bewust van maak dat ze een aanname, dat die zo dusdanig wordt aangenomen dat je daarna een normaal fatsoenlijk schot kan leveren binnen een bepaalde ruimte die je hebt gekeerd. Dus dat betekent dat je van tevoren moet kijken. Op het moment dat je hier een bal ingespeeld krijgt, niet waar je hem wilt, kan ik hem wel hier aannemen. Of ik zorg ervoor dat hij in 1 keer springt naar een positie waar ik in 1 keer kan schieten. Daar bijvoorbeeld, of in dit geval hier, daar naartoe. Heel klein beetje een voorbeeld zo te geven, ik zou het straks voordoen. Maar wat je ziet, is de meesten gaan dan hier aannemen, brengen hem dan naar een verkeerde ruimte en gaan daar dan schieten. Hier, waardoor je dit soort schoten allemaal krijgt. Het is allemaal heel leuk, schiet je 1 keer per jaar in de kruising, is het goal van het jaar. Iedereen blij op de training, maar op het moment te weinig rendement waar Mirko het net over had. Dus zorg er nou voor, op het moment dat je die aannames goed traint, door het middel van dit soort kleine simpele oefeningen, dat ze daardoor bewust zijn dat ze dan een goed schot kunnen leveren op de goal.
Dus aanname is alles. Ik zal het even één keer voordoen. Keeper, kan je één keer staan? Dus als je rustig een bal wil geven. Wat ik niet wil zien, wat je net zag. Ik zag net iemand hierheen, vervolgens daarheen en dan dit doen. Ja, dat is leuk. Vaak train je dat ook. Ga hier, kom hierheen. Loop je naar die keeper toe, ja. Dan is het bijna niet meer spannend om normaal op de goal te schieten. Dan kunnen we allemaal scoren. Maar in de wedstrijd, om even terug te komen op jouw opmerking. Er staat altijd iemand tussen. Of staat altijd iemand in je rug. Of staat altijd iemand bij. Dus daar moet je rekening mee houden. Dus op het moment dat ik een bal hier krijg. Hier ongeveer. Zou dus wel betekenen dat mijn directe tegenstander hier ergens in de buurt zit. Zo niet, kan ik alsnog iets anders doen. Maar dat betekent dat de ruimte daar ligt, in dit geval. Dus dat is wel een beetje pre-scan. Dus op het moment dat ik een bal hier krijg, nog een keer, breng ik hem één keer hier naartoe, waardoor ik vervolgens schot op goal kan leveren. Tik, schot. Ja? Nog een keer, op het moment dat hij dan iets te ver hier komt, want je krijgt niet altijd de bal zoals je hem wilt, in plaats van dat je hem dus zo aanneemt, hier, en dan vervolgens gaat kijken, oké, ik ga hier, ik ga dit en dit doen, probeer hem alweer van richting te veranderen in je aanname, zodat je een schot met je backhand kan leveren, bijvoorbeeld hier. Oh. Als ik geen goede aanname doe, dan gebeurt er dit. Kijk maar, neem ik hem hier aan. En dan moet ik gaan schieten op goal. Het ziet er heel anders uit. Ik ben ook een beetje raar aan het huppelen. Maar het ziet er heel anders uit dat ik het twee keer raak. Dus als ik hem aanneem hier weer en ik doe dit. En ik ga dan daarna hierheen. Dat duurt gewoon te lang. Ik wil gewoon dat Nederlandse nieuwe jonge spitsen normaal in de hoeken kunnen slaan. Omdat ze de bal goed neerleggen. Dat ze de bal goed neerleggen ten opzichte van hun lichaam. En dat hun aanname goed is. Dus gaan we nog één keer doen met de jongens. Ik heb net de goals geteld namelijk. Sorry? Kom maar. Keepertje is wel goed, moet ik zeggen hoor. Ja. Denk aan die aanname. Nu moet je hem achter je slaan, hè? Breng, probeer hem een beetje voor je te brengen. Daar, ja. Goed zo. Zijn hier vragen over? Ik zie allemaal dat ze, ik vind ze allemaal heel erg vast staan op hun hakken. Ja, dat ook. Waardoor ze langzaam of correct kunnen uitleggen. Eens, dat is één. En als ze dan ook nog verkeerde aanname maken, dan wordt het helemaal een. Dan wordt het helemaal lastig. Helaas zie ik deze jongens ook nu net voor het eerst. Maar ik denk dat als je ze een jaar lang bewust maakt om te focussen op aannames, dat je heel snel progressie zult zien. Iemand nog vragen? Want dan gaan we zo direct door wisselen. Ik heb ook wel eens dat je zegt van je neemt de bal aan, dus je hebt gesloten aan met je man in ruk hebt en juist helemaal onder de bal heen stapt. Omdat dat is de ene plek waar natuurlijk geen tweede gaat waar je staat. Ja. Dan zeg je dan toch eerder van rollen richting waar je wil. Ja, maar op het moment dat ik zeg maar mijn bal hier krijg, dan als mijn verdediger hier in mijn linkerkant blijft staan, dan ga ik, dan voel ik hem hier, dus dan laat ik hem daarheen springen. Dan kan hij er nooit mee. Komt hij nou wel dicht bij me, vind ik ook prima. Hoe dichter een verdediger bij me zit, hoe fijner ik het vind, want dan weet ik waar die is. Dus als hij hier dicht bij me zit, dan laat ik hem hierheen springen. Ja, dan krijg je van die verdedigers, die gaan dan zo erin. Dan krijgen ze of die stick zo in hun pols of in een borst. Maar dan ben je wel bewust zeg maar, met de ruimte die ik is. Ja? Moet helaas door. Mirko die gaat hierheen komen, dus ik ga mezelf verplaatsen. Jongens, heel erg bedankt voor jullie hulp. Jullie kunnen de ballen verzamelen. Daar. En Mirko komt straks naar jullie toe. Ja? Dankjewel. Jij bedankt. Hoe ging het met Billy? Goed. Ja, wel? Nee. Hij kwam naar me toe en zei, jeetje, dat is niet heel best. Nee, grapje. Oké. Sorry, de wissel gaat normaal wat soepeler, maar we moeten even voor de camera. Wat gaan we met mij doen? Denken vanuit de keeper en cirkelgedrag. En met name, we hebben een half uur. Richten we ons hier volledig op cirkelgedrag. Ja? Dan gaan we even kijken hoe dat zich vordert en dan kunnen we gaan kiezen om
denken vanuit de keeper er echt in te gaan gooien. Maar ik wil eerst dat het cirkelgedrag van dit level naar dit level gaat. Dus wat hebben we? Hele simpele oefening. Er staat één jongen, jij, bij de oranje daar. Jij staat bij de rode daar. Er staan er zo eentje hier bij de oranje, eentje hier bij de blauwe. De rest gaat het volgende rondje pas meedoen. En moet ik daar naartoe? Ja, ja, ja. Rennen, hup. Heel goed. Wat doen we hier? Circa 4 tot 5 ballen. Er gaat één balletje breed. Die gaat die slaan. Nou, ze hebben net de les van Billy gehad, dus we hopen dat die op goal gaat. En dan daarna ga ik er 4, 5 ballen nog ingooien. En gaan we zoveel mogelijk goals scoren. Gewoon lekker scoren. Ja? Jullie doen mee vanaf het begin. Dus. Jij gaat lekker op goal staan, ja? Balletje. Hup. Jij doet niet meer mee? Oké, okay, 2 nieuwe op de achterlijn, 2 nieuwe hier. Ja, balletje breed. Jammer. Ah, jammer. Oké, okay, volgende. Oké. Okay. Hoe vinden we het gaan? Beetje matig. Staan we nog vrij rechtop. Ja. Daar zie ik geen palen bezet. Oké. Okay. Passieve trainer. Passieve trainer, hè? De man zag het. Passieve trainer. Daar gaan we het even over hebben. Passieve trainer. Inderdaad. Wat heb ik namelijk gecreëerd? Loop een beetje hier al. Passieve spitsen, ja, heb ik gecreëerd, denk ik. Zeker. Laat ik het zo zeggen, het zit dus niet in hun aard. Maar ik moet het wel gaan aanwakkeren bij ze. Toch? Daar ben ik verantwoordelijk voor. Het gaat niet werken als ik hier sta, die training heb gezien van de veteranen A en balletjes op deze manier ingooi. Los van dat ik zeker niet tevreden ben over hoe zij aan het trainen zijn, hè? Maar dat gaat even, dat staat er los van. Want ja, jullie mogen hier gratis trainen met Billy, met mij. Dan verwacht ik wel wat meer inzet. Toch? En dan gaan we hier lopjes proberen te doen. Terwijl, ik weet niet of iedereen het heeft gezien, maar het is een 4 tegen 0. Keeper tel ik niet mee als speler. 4 tegen 0 in een hele cirkel. Tenminste, ik heb de D3 aan de zijkant even afgesneden. Want wat wil ik beslist niet zien vandaag? Dat we ballen vanaf de kopcirkel gaan slaan. Alleen die eerste bal. En wat gebeurt er na die eerste bal als hij op de goal is? Of hij zit erin, of we gaan rebounden. Tenzij de keeper hem mooi over de achterlijn veegt. Ja? Dus we gaan nu even, en daar ben ik zelf dus mede verantwoordelijk voor, gaan we het niveau wat omhoog krikken. Ja? 2 jongens op de achterlijn alsjeblieft. Actieve houding. Ja, balletje breed. Bal op goal. Kom maar. Ga door, ga door. Jammer, is hij. Simpel, simpel. Kom maar, hup. Goeie goal, hup. Goeie goal, 2. Shoot, jammer. Volgende. Ik heb ook wat. Ja. Jammer, mooie redding. Hup. Ga door, ga door. Goeie goal zeg, goeie goal. Hup. Jammer, hup. Juist. Zonde. Weer 5. Gaan we.
Goeie goal. Yes. 2. Eindelijk. 3. Stop. Stop. Ben ik de boze trainer? Ik zei het. 3 hadden we er. 3. En wat gaat hij doen? Een hele moeilijke backhand uit de stuit. Waar hij niet goed staat ingericht. Balpositie. Heb je volgens mij net met Bill getraind. En nu ben jij het even. Hè? Ik doe een beetje expres. Maar dit is dus niet nodig. Want ik heb niet gezegd dat ze binnen 5 seconden moesten scoren. Ik heb gezegd dat ze met z'n vieren in een lege cirkel stonden. En dat we gaan proberen te scoren. Dus wat mij betreft duurt een rondje even 10 minuten. Vind ik het dan na dit rondje te lang duren. Dan ga ik er wel een tijdslimiet aan gooien. Dan zeg ik, nou, het moet even allemaal wat sneller. Bal aannemen is gelijk bal pasen of bal schieten. Maar beslist niet deze moeilijke techniek. Die is nu niet nodig. Toch? Oké, dus dan ga ik er nu wel wat op zetten. Ik wil nu gewoon 3 goals. Ja, nieuwe jongens. 4-0, 3 goals, 5 ballen. Is niet veel gevraagd. Kom maar. Rebound, rebound. Ja, 1 goal. Ga door. Goed zo, 2. Meedoen, meedoen. Simpel, yes. 3. Nou, gaan we door. 4. Kom maar. Nee, 4 nog steeds. 4 goals dan. Oké, net. Wat gebeurt er nu bij mij? Actief, maar misschien wel te actief. Gelukkig. Wat ga ik doen? Ik raak de tel. Dat deed ik natuurlijk een beetje bewust. Maar 4, 5 of 4. Nee, ik vroeg om 3. Waarom wil ik dan nu gelijk 4, 5? Helemaal niet nodig. Ik heb 3 goals aan ze gevraagd. Dus dan mogen we er ook van genieten dat ze dat hebben gedaan. Ja, dan denk ik, nou, de oefening wordt al wat duidelijker voor iedereen. De houding wordt al wat duidelijker. Cirkelgedrag komen we zo op. Ik denk dat we naar de 4 kunnen. Ja? Hoeft nog niet. In ieder geval 3. 4 zou mooi meegenomen zijn. Gaan we. Ga door, ga door. Simpel, simpel. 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 Yes, 1. 2, mooie techniek. 3. Ja, het is niet jouw oefening. Kom maar. 4. 5. Mooi doorgegaan. 5. Kan dus wel. We begonnen met 0 uit 5, of 1 uit 15 goals. Nu 5 uit 5. Gaan we hem nog een keer doen. Kom maar. Mooie goal. Ga door. Ga door. Heb je? Yes, ga door. Moeilijke bal, jammer. Hup. 2. Ga door, ga door. 3. 4 goals, mooi. Wat hebben we bij hem gezien? Wat bleef hij mooi rustig. Wordt een goal. In plaats van dat je hem nu weer zo gehaast ging schieten. Top dus. Noem hem nog een keer. Jammer. Ja, ga door. Yes. Yes, mooie goal. Heel goed. Mooi. Ga door, laatste bal. Prima. Oké. Ik ben veel aan het woord, want ik zie ook veel. Dus het is even vertellen vandaag. Maar de laatste keer 5 scoren dus minimaal 4 goals. Hè? Dus het kan dus wel. En dan kan je nu inderdaad zeggen, ja, maar ja, het is een 4-0. Inderdaad. Maar toen we daarmee begonnen, was het dus niet de reden om veel te scoren. Dus in ieder geval, het gedrag verandert al. Nou, wat wil ik nu gaan zien, is die keeper wordt al een beetje geïrriteerd. Tuurlijk is dit een veel te zware oefening voor hem. Maar vandaag gaat het heel even niet om hem. Ja? Sorry, maar het draait even om het gedrag hier. Dus, wat gaan we creëren? Dat we nu iets meer vanuit hem gaan denken. Ja? Uit haat. We gaan hem nog meer aanpakken. Sorry, het is een meisje. Sorry. We gaan de keeper nog meer aanpakken. Ja? En hoe gaan we dat doen? Door heel simpel te doen.
Luister, heel simpel te doen. Wat zie je nu, waar ik heel tevreden over ben? Dat duurde eerlijk gezegd net bij die groep veel langer. Dat we nu wel heel standaard voor de lelijke goals gaan. Ik heb het daarnet binnen verteld. Ja, ik scoor lelijke goals. Maar daar leef ik van. Maakt me echt geen reet uit. Klose, die voetballer van Duitsland. Topscorer WK aller tijden. Kan geen mooie goal herinneren. Maar pak even die lijst op Wikipedia. Hij staat er hoor, bovenaan. Hij staat er nog steeds. Alleen maar omdat hij gewoon van die lelijke goals zijn werk heeft gemaakt. En dat kan je hier ook creëren. Dus ik verwacht nu niet dat dat weggaat. Het enige wat ik verwacht is dat we nu de ballen die wel mis zijn gegaan. Die naar mijn mening nog steeds niet mis hadden hoeven gaan. Want het is een 4 tegen 0. Dat we die eruit gaan halen door meer te denken vanuit de keeper. En hoe doe je dat? Ga ik zo vertellen. Kijken of ze het zelf al enigszins een oplossing hebben. Ja, go. Ga door. Jammer. Goed zo. Ja, is hij al. Ga door. Mooi, laatste bal. Heel goed. Ja, gaan we weer. Goed. 1. 2. Stop. Los van dat hij erin zit. Wat ging hier mis? Ja, was dat uit omdat hij echt egoïstisch is? Of omdat hij gewoon te haast in zijn hoofd was en de situatie niet aan kan? Denk ook het laatste, want ik geloof niet dat hij egoïstisch is. Geloof ik niet, niet nu ik er ben. Maar, wat hadden we hier allemaal kunnen verwachten? Dat ze ging liggen, toch? Of niet? Ze was al, je kan het ook horen, hè? Die leggets. Als ik niet aan het praten ben, hoor je bijna alleen maar die keeper in deze oefening met die leggets over het gras gaan. Dus ik zag hier dat het zeker weten. Kom maar, ga één keer glijden. Het enige wat hij had hoeven doen is hier even een schijntje en dan kan je daar erheen. Nou, waarom mis ik nu? Omdat ik natte handen heb. En de grip ook nat is. Nee, omdat ik hem niet goed uitvoer. Maar wat je wel creëert is dat je met een kleine schijn, dus haar echt zeker weten, die duik kan laten maken. En dan, ja, vandaag is het zo'n feest, staat er 100% iemand vrij, want er zijn 4 tegen 0. Dus nu ging het bijna mis, omdat hier veel te gehaast werd gehandeld. Terwijl als je hier vanuit de keeper denkt en hier heel even die bal meeneemt, ga ik doen daar, kan die benen open. Waarom? Omdat ik 2 keer iets heel simpels met mijn bal heb gedaan. Maar wel denk vanuit haar benen. En dan denk je nu, dat was geluk. Kom eens met de bal. Ga ik nu niet voor de benen, maar ga ik wel proberen te scoren. Ga ik gewoon weer eromheen, toch weer die benen. Ja? En het is niet om haar nu te kijken te zetten, hè, van panna of poortje, nee. Het enige wat ik laat zien is dat ik dus met dit simpele dingetje die leggings over het veld laat gaan. Gaat ze namelijk niet mee, dan kan ik hem gewoon doorlopen en erin spelen. Maar ze moet mee. Want zij mag mij toch niet zo gratis laten scoren. Dus het enige wat ik doe is hier met mijn lichaam recht er doorheen, omdat ik haar in beweging zet. Ik denk vanuit de keeper. Nou, we gaan nu proberen die jongens dat ook al een klein niveautje te laten doen. Ja? Gaan we weer. Mooie goal. Ja, ga door. Is genoeg. Goed zo. Klein schijntje. Heel goed. Goal. Ga door. Klein schijntje. Yes. Mooi hoor. Zie je? Verkeerde been stond ze. Ga door. Nog een keer. Prima. 5-5. Ja, ga maar. Pas maar in. Ga door. Goed zo. Simpel. Goed, schijntje. Hup, goal. Yo! Dan maar niet. Juist. Schijn. Ja, is hij al. Laatste daar. Prima, volgende.
Ga door, ga door. Ja, schijntje. Hup. Schijntje. Schijn. Oh, je wilt hem al. Goed, goal, ja. Ja, hier. Ga door, ga door. Hup, doe een schijn, doe een schijn. Goed, is hij. Schijn. Schijn, schijn, nog een schijn. Ja, laatste. Keeper is bijna op, sorry. Heel goed. Oké, wat gebeurt er aan het einde, los van de keeper die moe is? Sorry, wat gebeurt er nu? Wie ziet het? Even Erik niet antwoorden dan. Wie ziet het? Sorry? Gallery play, ja. Te veel tijd? Ja, het kan sneller nu. Oké, okay, ja. Het zolder wel sneller, maar nu ziet het kiepje weer aan. Ja. En wat vonden jullie van mij? Wat vonden jullie van mij? Ja, maar wat vonden jullie van mij? Niet zo enthousiast. Oké. Okay. Ik vond me namelijk aan het einde veel te enthousiast. Schijntje, schijntje. Hoe vaak heb ik het wel niet geroepen? Schijntje. Terwijl, waarom zou je een schijn doen voor open goal? Toch? Maar ik bedoel maar, je hebt vaak... Ik zeg niet dat jullie dat hebben. Maar ik zie het geregeld, omdat ik op veel clubs kom. Dat wanneer ik blij ben met de materie die ik wil toepassen. Als ik daar echt blij mee ben. Dat ik bijna enthousiaster raak weer dan zij. Terwijl misschien voelen ze het helemaal niet. Of hoef ik ze het helemaal niet zo enthousiast te vertellen. Dus nu heb ik in mijn hoofd... We gaan denken vanuit de keeper, weet je, wat een mooi thema, wat klinkt dat stoer. En dat gaan we doen door schijns te doen. Ik heb het net al zelfs aan de groep twee keer voorgedaan door een panna te geven. Hoe cool is dat? En dan ga ik nu ook nog eens op de strafbalstip staan en 1000 keer het woord schijn roepen. Toch? Volgens mij wil ik bijna mijn stick pakken en mijn scheenbeschermers aandoen en wil ik mee gaan doen. Maar we zijn er voor de kids. Ja? Dus zeker, ik was bemoedigend, dus dat zie je goed. Alleen het kan ook overbemoedigend worden. En dat moeten we nou net niet hebben. Zeker niet als we ze nieuwe materie gaan aanleren. Of met een nieuw thema in aanraking laten komen. Dus ik ga nu weer een stapje terug doen. En ik ga niet zeggen dat ze een schijn moeten doen of iets. Het enige wat ik wil, is dat ze gewoon iets meer proberen met die keepster te spelen. Maar als het niet hoeft, dan hoeft het niet. Waarom zou je dat doen? Dus ik zag nu dat we 4 keer een open goal hebben onbenut gelaten... Omdat we nog een extra paas met nog een schijn gingen doen. Dat kwam echt wel door mij hoor. Dat kwam niet door hunzelf. Gaan we. 3 goals minimaal. Jammer. Ja, is hij. Goed zo, zit vast. Ja, wat een mooie goal hé. Wat een mooie goal. Is hij al. Alleen maar door je lichaamsschijn. Kom maar. Hup. Nog 1. Heel goed. Je mag hem zelf scoren. Extra paas is niet meer nodig. Kom maar. Goed zo. Ga door. Yes. Prima. 1 keer een hele mooie schijn gezien. 2 keer een mooie aanname. En 2 lelijke goals die mooi zijn. Ga door. Jammer. Goed zo. Nog 1. Hup. Goal. Ja, is hij. Heerlijk, goed zo. Mooi gekiept, ga door. Goeie goal, hup. Jammer hè, moeilijke techniek voor niks. Prima. Nog 1 keer 5. Bijna klaar, bijna klaar. Ja. Mooi. Ga door, ga door. Wat mooi, hé. Zag je er gelijk of niet? Ja. Hup. Goal. Bijna klaar. Oké. Okay. Dat was het thema voor vandaag voor hun. Laten we even zo. Dan kan je nu zeggen... Mirko, leuke oefening, maar allemaal niet zo heel realistisch, toch? 4-0. Blijkbaar was het wel nodig. Want aan het begin ging het echt niet zo goed. En nu hebben we in ieder geval in 20 minuten, vind ik, de gedachten, het gedrag hebben al iets veranderd. Want de goals zijn echt wel heel erg omhoog gegaan. Bijna 80%.
Dat vind ik een mooie stap voor een eerste training. En ja, dan kom je dus weer daar, is de cirkel weer rond. Ja, maar het is een makkelijke oefening. Zeker, omdat we met z'n allen hebben gecreëerd dat het ook een makkelijke oefening is. Dus wat is dan de volgende? Kan je in week 1 gaan, of week 2 gaan toevoegen? Nou, dan gooi je even één verdediger ertussen. Ja? Het enige wat ik daarmee creëer, is dat dit thema niet alleen maar één keer wordt behandeld. En we gaan weer door naar D3 backhand schieten met de voorhand tip in. Of 4 tegen 3 over links. Nee, dit kan je gewoon elke training kan je een kwartier doen. Bij mij is dit gewoon het eerste kwartaal, is dit gewoon een thema. Nou, dan gaan we langzaamaan kijken tot hoe ver we het kunnen uitbreiden. 1 verdediger, nou, dat zal waarschijnlijk na 20 minuten, 30 minuten gaat dat ook wel weer goed. Nou, dan gaan we de week daarna gaan we naar 2 verdedigers. Of het ging zo goed in die week 1, dat we al naar 2 gaan. Nou, uiteindelijk ga je die cirkel verbreden. En zo ga je eigenlijk de situatie steeds meer richting wedstrijd situatief creëren. Ja, want tuurlijk, en daarom heb ik dat nu niet gedaan, je wilt ze laten swappen, ja, switchen, dat de tweede paal, als hij bijvoorbeeld hier staat, ga jij eens over de achterlijn binnenkomen. Jij staat op de strafbalstip. Wacht heel even. Dan stonden we nu best wel vast, hè, met z'n vieren. Zeiden jullie al, dat vierkantje. Ja, dan kan ik daarna als coach, maar ook tegen bijvoorbeeld 2 spitsen maar vertellen van oké, Mirko, vandaag is jouw taak, dat heeft Erik mij net verteld, dat jij niet op je plek blijft staan. En wat ga je creëren? Dat anderen dat ook niet doen. En waarom doet hij dat alleen tegen mij? Dat we niet weer 5 jongens hebben die alleen maar wild zijn van ik moet rennen. Nee, ik ga het bepalen voor 2 andere jongens. Dus, hij komt, hoe heet jij? Joris. Oké, Joris staat daar, ik heb dat al gezien. Erik heeft aan mij gevraagd, Mirko, ik wil je vandaag in beweging zien en trek anderen mee. Nou, wat gaan we dan doen? Hij komt over de achterlijn. Ja, Joris, hup. Gaan we een beetje op die manier, snap je? Joris heeft niet hoeven nadenken, maar hij heeft wel uitgevoerd. Alleen ik was vandaag aan het nadenken. En misschien nog eentje. Op die manier kan je dus die hele oefening, wat zo simpel lijkt en niet heel attractief, kan je eigenlijk heel wedstrijdsituatief gaan maken. Heeft iemand hier nog een vraag over? Nee? Nou, dan zeg ik, dan gaan we lekker naar binnen en drinken we nog een kopje koffie. En dan was dat voor vandaag. Ik dank jullie voor jullie aandacht. Oké dan.